In Winsum worden al zo'n 950 jaar veemarkten gehouden. Belangrijke attractie op deze zogenoemde bijstermaat zijn de paarden. Volgens de dierenbescherming raken de dieren gestrest van zo'n evenement. En daarom wil de organisatie dat daar een einde aan komt. Zo'n paard die is zijn eigen vertrouwde omgeving gewend, wordt voor dag en dauw uit zijn stal of uit het weiland gehaald, in een vrachtwagen gepropt en dan op zo'n markt neergezet. De organisatie van de beestenmarkt vindt het allemaal maar onzin. Ik denk dat mensen zelf dan toe meer gestrest zijn dan de paarden zelf. Want ze staan lekker op stro, ze krijgen hun hooi, ze krijgen hun drinken. Een paard is niet zo gauw gestrest. Een ander onderdeel van de campagne is de huisvesting van paarden. De dierenbescherming vindt dat de dieren te weinig buiten komen. 4 uur per dag zou het absolute minimum zijn. Maar volgens Piet Bulthuis, die ook voor een manege werkt, is dat niet haalbaar. Nou, dat kan je zien. Het is nou een mooi groen. En als het, de paarden er 4 uur op lopen, dan wordt het bouwland zoals hiernaast. En dat kost ze dan te veel geld. Maar volgens de dierenbescherming draait het puur en alleen om één ding, namelijk dierenwelzijn. En dat vinden wij als dierenbescherming belangrijker dan dat het misschien wat nadelen heeft of wat geld kost. Dus het belang van het dier altijd voorop stellen. De dierenbescherming houdt de paardenmarkten de komende tijd scherp in de gaten. Verder moet de campagne de politiek zover krijgen dat de wetgeving wordt aangepast.